Museum, quite nice to visit here. And now you're on a canal, not so deep here, it's only 1 meter. And what's underneath this, you don't want to know it. There's still a sewage here. On the river it's almost okay. There the sewages are connected on the collector and then goes to the purification station. That's only since the 90s. Since then we have fish, grow very fast then. But he's not done. The responsibility for a canal is the city of Ghent, the river, something else, state of Belgium, that's it. We understand. Le pont des décapités, nous s'en fait plus avant. La dernière fois avec une guillotine sur le marché du vendredi, ça c'est 1865. Mais ici c'était avec un épée. C'était un privilège. De decapitation dus, en dan natuurlijk het mooie Gravensteen dat sinds vorige maand weer met zijn voetjes in het water staat. Heeft hier 20 jaar een dam gelegen. Zoals een dikke boom. Dat was voor stellingen te bouwen, om te restaureren. Ze hebben het ook al eens helemaal gerestaureerd eind 19e eeuw. Toen was het voor de expo. Maar ja, 2 fabrieken eens daar ook, hè. Weet niet veel van hoe. Maar in de 12e eeuw is dat voor de eerste keer een steen gebouwd. Een beetje zoals er nu bij staat eigenlijk. Le Château Fort de Gand. C'est construit à la fin du XIIe siècle. Philippe d'Alsace était le comte de Flandre et c'était un croisé. Donc si jamais vous êtes en Syrie, pas très touristique là-bas, mais pas loin de Homs, sur une colline, le fameux Crac des Chevaliers, c'est les mêmes contours, mais en Syrie c'est 10 fois plus grand. Mais il a certainement vu. Et il a construit ça pour montrer aux Gantois, mais qui a le pouvoir, who is the boss, status. C'était une de leurs résidences, il n'était presque jamais avant. Hein. Quand ils sont à Gand, c'est plutôt dans l'abbaye Saint-Pierre, par ici. Hein. 14e, 15e, cour de justice aussi. Prison. On l'a utilisé pour des tas de choses. The fortress was built by a crusader and 12th century Count Philip of Alsace. He must have seen the crack of the Templars in Syria, which look alike, but here it's smaller. But it's built to show status first. Gentians that were very difficult people. Yeah. Why do we say Manhattan of the Middle Ages? Nothing to do with the 3 towers, but the people who owned the territory in Ghent in the 12th century were richer than the counts. And there were 500 stone mansions with 5-6 stores. That's why you say they also needed something to show off. But the only ones who took it by force were the Gentians themselves. Then later Supreme Court of Justice, prison. They also made money inside. And then also a factory where they made spare parts for steam engines and a big fire. There were plans to get rid of it. But then with the World Exhibition they found the Paris and started the renovations. Well, you should visit. You really have to be quite full. Mooie buurt ook wel, hè? Very romantic. C'était un petit port. Bassin d'évitage aussi. C'était plus large. Regardez la ligne de maison. Er is hier een kleine haven geweest, onder andere van de onvrije schippers van die dus niet van Gent werd. Die moesten hier ook terugkeren. Die mochten niet op de rivier varen. Dus het was een zwaaikom. Water liep tot aan die huizen links. Je kunt nog zien aan de bouwlijn ook. Hè. Hier rechts wonen ook nog paters. Dat zijn dan de Augustijnen. Die grens hebben de oude stinkers. Maar die werden graag gezien hoor. Die gaven gratis onderwijs. Die moesten ook de biecht afnemen in de nonnenklooster. Dat is wel ook leuk geweest. Maar met uitsterven bedreigd was ze zijn maar met 10 meer. En de jongste is 85. Dan zeggen wij een peer totaal. Die reproduceert niet zo makkelijk. Behalve in West-Vlaanderen misschien. Je hebt daar een hart met 2 pijlen, dat is het symbool. Geen engel met een gasmasker. Dat is van een tentoonstelling.
Maar ze kregen slechte grond, hè. De bedelorde, die hebben moeras moeten droogleggen. Er loopt een kanaal door. En we altijd zien, het staat voor een stuk op palen gebouwd. Maar een keer helemaal afgebrand. Hier heeft ook een fabriek in gestaan. Donc ce qu'on voit c'est 19e siècle, mais les Augustins ont fondé un monastère fin 13e. Ils ont obtenu des mauvais terrains aussi, hein. Un marais, il y a un canal dans les caves. Leur symbole c'est le cœur, avec les deux flèches. C'est aussi un centre pour éduquer.